Op Pinkstermandita stiert het keertsen van het grootste pad in het teken van de afdelingspartijen. Daarna luidt de klam op de vrije formatie. Chris Wassenaar kan, als hij wil, ook in de vrije formatie de keersvelden weer op. De KNKB had een rankingsysteem opzet. En dit houdt in dat keertsers die prijzen winnen en dus punten hebben, hadden een streekjocht plaatsen kunnen van de PC. Verleden jaar bepaalde de technische commissie nog wat op de 5e waarsdag voor jullie op het chocolaan stieren. Chris Wassenaar mocht daarom verleden jaar net mooi van, liek als Cornelis Terpstra. Nu kreeg hij, als er wel, een nieuwe kans. Ik heb vanmiddag wel in mijn Cornelis praten, maar die had in een holle tweede cyclus toch echt heel fanatiek echt weer voor het keersen te gaan. En dat heb ik net. Als je voor hier toen wie daar ik zou, dan moest je, ja, ik verschoon de wedstrijd in keersen en toen hingen we echt zoiets, nou ja, als je dat een keer door, dan zou het nou wel een keer, maar om echt een hele cyclus op te nee, dat moet ik eigenlijk net. Bij de keertsers wordt het nieuwe rankingssysteem als een positieve verhoring zien. Ja, vind ik wel. Daar vind ik wel eens bij werd je van denken van, nou, ik weet het, die presteren misschien wat minder als hoors. En nou moet je gewoon je paardje skimmatje en met die prijzen winnen. En zolang je dat doet, dan kom je goed in de ranking. En ik denk op basis van ranking, dan staan een goede parturen op de lijst. Ja, alle ingrediënten weer niet weinig meer aanwezig. Het korpsspelen en het centje scheen er volop. Het publiek wiel in het nog net massaal uit de wintersliep. De liedse premies gingen naar Balzert en Holwert. In de finale lieken verwachten de partouren van Minneskeer en Sint-Jabek. Hier wordt er een keertslijn op de staan van 3-12. En die staan is dan van Sint-Jabek en 6 van Minneskeer. Een liedse keerts dus een scheve opslag van race Pieter Hiemstra van Sint-Jabek. Brengt die bal achterin bij Hendrik Koostra, maar die slaat die bal liek in de bek bij Teken Triemstra. En zo wordt het 6 gelijk. Op een ei race Pieter Hiemstra. Hilke Bruinsma en die heeft dan een knapper. En dan is het een heel iets keersje. Het had in het eerst 6-12 west. En nu is het 6 gelijk. Race Pieter Hiemstra pakt dan die keerts. En daarmee is het 4-12 van het parcours van Sint-Jabek. Voor Chris Wassenaar wie in de 4 omlopen wat te volle. Hij vergeerde de rest van de partij als balkeerder. Een tenniswedstrijd op vreed hier zien spieren stram maken. In het volgende eerst staat het dan Skinnersois van Sint-Jabek. En dan is het Hendrik Koostra die de bal hier boppen slaat. En daarmee 6-2. Minstens keer dat 4 keer efter elkaar de premie won. En Sint-Jabek won nog neer de Bangma-partij. Dan bij Hilke Bruinsma de bal. Maar die bal gaat kweer. En dan komt Sint-Jabek op 4 om het 2. Het volgende eerst zal dan nog wel naar Minneskeer te gaan om 4 om het 3. Maar dan is het op 6-2. Teken Triemstra die de partij uitslaagt bij een bobbenslag. Minneskeer wordt voor de 5e keer tweede. En Sint-Jabek wint voor het eerst in Weidem. En binnen zwier favoriet op het NK op Pinkstermandi. Wij weten dat we de laatste jaren bij de favorieten jaren. En ja, goed, laten we samen zoals om. Dat je net bij jaren minder prijzen winnen. Dus nee, prima. En maar die druk hier wel omgaan. Dus we komen de eerste 4 partijen met 3 afdelingen van. Nou ja, goed, als we daar dus punten pakken, dan staat het direct lekker voor.